Hallo en welkom bij de speluitleg van Cluster Duo. In Cluster Duo gaan we eerst en vooral het touw leggen en elke speler die krijgt dan 6 van deze magneten. Hoe werkt het spel? Wel, het is eigenlijk vrij simpel. De spelers die gaan om beurten een magneet leggen in het speelveld. En degene die als eerste al zijn magneten kan afleggen, die wint het spel. Dus, ik heb al pech. Wat zijn de regels nu concreter nog? We mogen bijvoorbeeld het touwtje bewegen. In de originele cluster moeten we dit doen met een magneet en we houserulen dit wel zo op die manier dat ik dat wel mag doen. Je ziet ook magneten draaien als ik in de buurt kom. Ik mag die manipuleren, maar als die twee magneten elkaar zullen raken, dan moet ik die magneten in mijn hand nemen en dan moet ik verder spelen met meer magneten. Dus het is de bedoeling dat we al onze magneten kunnen afleggen en dan winnen we het spel. Let wel op, want als je als speler je magneten in de ene hand zet en je gaat bijvoorbeeld iets verder zoeken om een magneet bij elkaar te leggen, kan het zijn dat je met deze hand deze magneten zal beïnvloeden. Je ziet ook, dit zijn geen kleine magneten zoals de originele cluster, dit zijn echt grote magneten. Je kan deze magneten ook niet op hun kant leggen, zoals je ook wel kon bij de originele cluster. Deze kan je gewoon oriënteren op hun raakpunt met het of met de tafel. Naast het gewone spelletje is er ook nog een expertmodus, waarbij dat de speler die eigenlijk aan het verliezen is, meerdere magneten mag afleggen. En is er ook een solospel. Hoe werkt dat solospel? Wel, je mag maar 2 fouten maken. En als je erin slaagt om al je magneten dan op het speelveld te leggen, ja, dan ben je zeer goed bezig. Dus als je bijvoorbeeld deze situatie 2 keer moet doen, dan stopt het en dan tel je de magneten en zie je hoe goed je het gedaan hebt. Je kan deze clusterduo ook combineren met een andere clusterduo of met de gewone cluster. De enige voorwaarde is dan dat de touwen elkaar ergens overlappen en dat deze ook overlapt blijven. En de regels blijven grotendeels hetzelfde. De magneten worden op zo'n manier verdeeld dat elke speler evenveel magneten heeft. Met andere woorden, als we met 5 spelers clusterduo zouden uitbreiden met de gewone cluster, dan heeft elke speler 2 van deze magneten en worden de magneten van de andere cluster ook evenredig verdeeld. Er zullen dan 2 magneten over zijn, die verdwijnen dan in de doos. Ziezo, dit was onze speluitleg van Clusterduo. Als je houdt van deze soort content, vergeet dan niet te liken of te subscriben. Je helpt ons daar een heel eindje mee. En binnenkort kan je de review lezen op www.spellendreef.be. Bedankt om te kijken.